Het is een dorp, het ligt iets verder weg. Ze kregen mij pas de nieuwe prins van Den Hap, Maasbree! Het 22e PNM Liedjesfestival is gewonnen door Zouizou uit Maasbree met het nummer Hey Hoi Hallo. De groep, bestaande uit Chantal Spreeuwenberg-Peters, Maartje Peters en Marijn Kok, won het felbegeerde Lindenbuiken. We zien eigenlijk, ja, dat begint in de zomer eigenlijk al. En de prikkelen die ervoor eigenlijk al een klein beetje, ja. Alleen we waren dit jaar op zoek naar een goede tekstschrijver en hebben gevonden. En staat een beetje in de ziel in, maar hij verdient wel alle credits. Ja. Dat was Robert Jansen. Ja, Robert, kom ook heel even binnen de microfoon. Kom dan mee. Ja, deze tekst dus, een goede tekst waar ze dus mee hebben gewonnen. Wie komt deze tot stand? Nou ja, op een gegeven moment denk ik van, vastlof moesten ze zelf maken. Komt ze in een zaal waar dat niks te doen is, moest ze even goed zelf doen. En dat is een beetje het gevoel wat ik heb willen beschrijven. Hey, al best alleen, dan probeer het zelf te maken. Er komen steeds meer mensen bij en als het gezellig max, dan wordt het alleen maar beter. En op een gegeven moment is de zaal hutje-mutje. Als ze voor zo'n trio moest schrijven, vind ik fantastisch. Echt geweldig. Waar we zelf ook een beetje mee zitten misschien. Dat er in Maasbree eigenlijk geen lokale liedjesavond is. Maar wij hebben het er vanavond toevallig over dat we er misschien zelf een rol in willen gaan spelen. Dat er volgend jaar in Maasbree ook weer eerst een liedjesavond is. Want dan gaat het pas leven. En dat doen we zelf natuurlijk weer hartstikke hiermee, want het is wel ontzettend schoon om dit te mogen doen. We hebben gewoon heel veel geluk dat wij gewoon elke keer mogen staan al een paar jaar lang. Dus daar hebben we heel veel geluk mee. Mensen denken van jongens, kom met, doe het met. En dan hoef je niet altijd te winnen te gaan, maar zorg dat ze erbij zijn. Ja. Het gaat niet altijd. We vergeten af en toe in al dit wedstrijdelementen dat het gewoon leuk is om liedjes te maken, om op te treden. Het is wel fantastisch dat we winnen, maar het moet gewoon leuk zijn. En ja, je straalt het uit en ik denk dat ja, van de 12... Iedereen strot te doen, iedereen heeft er plezier in op de bühne te staan, iedereen vindt het leuk om een liedje te doen. Ja, iedereen winnen, ja, dat zien we echt horen. Maar goed, het moet leuk zien, chic zien. En dat vind ik, ja, dat is belangrijk. Zouizou won in 2013 ook al het PNM Liedjesfestival met Wezinder Kloroveur. De presentatieprijs, de PJP-bokaal, werd gewonnen door Blieve Lachen uit Meijel. En ze komen uit Meijel. Er namen 12 groepen deel uit de 11 kernen van Pela, Maas en Neer. De jubileumeditie van het festival vond plaats bij loonbedrijf Maas in Kesselijk en werd georganiseerd door Omroep PNM in samenwerking met carnavalsvereniging De Eikaters uit Kesselijk. Na PNM Nieuws is in Vasteloven in Pela Maas een reportage te zien over het Liedjesfestival.